tafel was gedekt voor twee in het spookhuis aan de zee. Een vampier hield de kaarsen vast en ik was er de eregast. Oh, Dracula, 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 wat zal er straks op tafel staan? We dronken eerst een knekel wijn, naar recept van Frankenstein. Daarna soep van vleermuisbloed, getrokken van een mensenvoet. Oh, Dracula. Klopt het dat het Joet een bijzondere dag is? Ja, zeker. Dus, wij hebben Joet Halloween, hè? Dus ja, een mooie dag voor u natuurlijk. Want wat zullen we hier al jaren en hoe dit zou ontstaan? Ja, dit is eigenlijk ontstaan als een hobby, als een gekkigietje. Maar ja, dit is, het rent langzamerhand, wordt uit de hoorwij. En het wordt elke keer een beetje groter. Want wat heel al je dien? Wij hebben derde houtblokken erin lijn, stekkenhout, derde bjem, spinnenweppen, extra bladden erin gebracht. Ja, het is wel juist, maar dat gaat me net goed genoeg. En een hele grote spin heb ik zelf maken. We hebben een bodybag op een stoel zetten. Dus ja, het spookje, het liedje doet ik mee. Nou, we hadden een hele grote spook onder de gevel hingen. Nou ja, en de pakken natuurlijk, hè, dat gaat erbij. In mijn dagelijks leven ben ik dagbladbezorger en ik ben postbode. Dus ik ben een goede postbedel. Maar ja, in rond deze tien van het jaar dan komt het toch weer vrij. En dan hebben we de grote festijn en de grote feesten. Dus ja, dan worden wij weer ingehuurd en dan gaan wij dus naar een pretpark of naar een vereniging daar om te zeggen van nou, wij willen er een spook bij hebben, een Halloween spook, is geen probleem. Dat doen wij. En dan laten jou de meesten schrikken? Ja, dan laten wij ze schrikken. Dracula, Dracula, Wat vinden ze hier thuis ervan? Nou, de vrouw en de man vinden die hadden er helemaal geen probleem mee. Ik had een liet jonkje, nou, die vindt het helemaal geweldig. Dat hij hem omkleedt en dat hij weer nieuwe ideeën op ziet. Ja, want ja, met het internet ben er ideeën in zet. Dus ja, daar kunnen wij weer op verder bereiden. Is zo'n tank het lietse mondje dat schrikt? Nee, deze net meer. Deze is er vanaf zijn geboorte al eigenlijk allemaal opgegroeid. En de lietse man is bijna 12, dus ja, hier groeit er vanaf zijn geboorte groeit hij ermee op. Dus die schrikt je net meer van.